It's a 6185 production. Nog weekend een stip aan die goud. Gecheat op die dans van die game was getrouwd. Leg je drab en dan lijkt zo'n bouw. Leg je enige straat en die bal is woud. Fok op enige show, enige kast doen, enige ou. Schiet op vlees van die kast dan niet klaar. Die gaan dan moet ik een reload. Man weet niks en na te stellen, goed ik ben een beetje op en weet je waar ik op sta. Als ik werk voor een penny, dan kom ik op iets schaars. Als handen werken niet in, dan ben ik zelf op basis. Hoe ik op basis, hoe ik het lenen op een basis. Toen ik het aan mijn kamer, de bekking wat over taartjes. Ze vallen op kabaas, die vlammen blaas me aan en sta aan. Dus wat voelt zo haarbaas, don't stop. Als ik op wat ik klaar was, ik tussen die andere mannen vandaan maak. Ik sta bellen die nommers wat ik daar laat. En ik zie niet een rip wat me zal klaarmaken. Ik kom met die potten, maar kan niet denken of je zwaar maken. Nog geen vertellen van tellen, als dat verbaardag. 24/7 op een beat, moet niet voor jou laat maken. Available voor je, ga rippen, wie ook op alle kaarten. Ze moeten nog een lang try guy. Denk ik ken hem in penny, ik is een tap guy. Ik is altijd te connect, zoals kan is op wifi. When I rip, I'm a beast, let me zomaar rectify. Till a night, back, cut, advertise. Ik move in die stack en July's. Hij is waar je rapt met je eyes. Je draait de hand, van in mijn life te paradise. En stak aan het spy. Ik kan mijn voeten op je pedal als ik optel. Maar dan ben ik als een ripper van mij kan stoppen. Hulle ken ik toen ik alles alleen alsof ook help. Ja, zeg die van ik al die rippers als mijn kennis van ik is steady. Hier drop ik het bruise, was niet een fok. Als ik stip op die stoel, denk ik niet op. Die vat aan een beat en vreet op. Ik kan niet nog wel razen. Ik los het voor een leert op, bra. Zo man. 6185.